De jaren van groei binnen voorbij voor de Friese ziekenhuizen. Chirurgen hebben minder patiënten als orenjaren. De maal is een eind te komen, maar die hield iets aannemende zorgkosten. Een mogelijke verklaring voor de nieuwe trend is het hegere eigen risico van €350. De Jouster Middenstandsvereniging WIH maakt het om gutte zwargen hoe de leeg staan in de Jouster Midstritten. In het Jouster Centrum staan 13 winkels leeg. Omdat de winkeljuur geen zwarte gaten willen in de Midstritten, worden de etalages van de lege winkels zo volle mogelijk omklaaid. Het simmerwaar komt weer om, dat voorspelt Piet Paulusma. Rond het weekend is het eerst nog wisselvallig, maar vooral na Nijweken Mandy wordt het zinneschien waar en het wordt heet. Bij Nijweken temperaturen om het 30 graden hinnen. Joen en vannacht een stevige wien, opklaring, het wordt 15 graden. Morgen een soort bewolking, maar de zinne komt er wel bij. Het wordt een graad of 24 en er ziet een vrij krachtige zuidwestenwind.